Op de kop af 30 jaar geleden schreef Vlissingen voetbalgeschiedenis. Het is dinsdag 18 augustus. Dit is Zeeland Nu. Succes van eerste wedstrijd, geen goede voorbode. Eerste horde genomen voor referendum. En is het te druk in de supermarkten? Goedenavond. Het is 30 jaar geleden dat VC Vlissingen debuteerde in het profvoetbal. Uniek omdat het de enige Zeeuwse club is die ooit betaald voetbal heeft gespeeld. De eerste wedstrijd tegen RBC werd met 2-0 gewonnen, maar dat succes bleek niet bepaald een goede voorbode voor de toekomst. Want het profavontuur duurde door de financiële perikelen slechts 2 seizoenen. Om even over 7 is het dan zover en kent Zeeland betaald voetbal. Als ik die wedstrijd terughaal, dan heel erg zenuwachtig, gespannen, alles. En wij niet alleen als spelers, maar ook heel de club. Voor meer dan 4000 toeschouwers heeft Vlissingen een droomstart. Van Aarde. Van Keken, klein en wendbaar. En meteen de eerste goal. Na 1 minuut en 10 seconden is het Van Keken die voor Vlissingen de score opent. Het was een paasje van Romeo, weet ik nog. Die bal stoot net iets op. Nou, op de eerste meters was ik eigenlijk bijna nooit te kloppen. En ik had een vrij logge verdediger tegenover me. Dus ja, dan was ik vrij snel, liep ik daar langs. En ja, toen ik hem raakte, wist ik gewoon, is een doelpunt. Dat zijn van die scenario's natuurlijk, als een club nieuw begint, weet je, niet betaald voetbal, dan hoop je te winnen thuis en met veel publiek. En dat scenario, dat pakt er precies goed uit. Van Aarde. Van Keken weer. Redding van Kampout, nog eens Van Keken. 2-0 Vlissingen. De sfeer in de spelersgroep is goed. Er is een mooie mix tussen jonge talenten en oude ervaren profs zoals Carlo van Toeren en Jan Poortvliet. Maar toen het financiële gezeur begon, werkte dat ook door op het veld. Dat weet ik nog als van gisteren, dat toen een beetje dat gezeur kwam. Dan, weet je, dan loop je op de training in en toen ging dat beginnen. Van, we krijgen financieel en toen begon het al, dat we misschien toen al failliet waren binnen een jaar. Ja, dat is niet positief in de groep. Dat doet er geen goed aan. Maar ondanks alles kijken de spelers van toen, die er tegenwoordig iets anders uitzien, wel met een goed gevoel terug op die proftijd. Het is natuurlijk gewoon een uniek jaar geweest. Hè? Ik bedoel, die goals nemen ze je sowieso nooit meer af, die herinnering. Want daarom staan we hier ook. En toch blijft het altijd een pijnlijk punt. Dat Zeeland de enige provincie is waar geen profclub is. De hoofdreden is gewoon dat in Zeeland clubs elkaar niks gunnen. En dat heb je wel nodig om betaald voetbal te hebben. Als je nu terugkijkt op die 30 jaar, heb je het dan nog wel eens gemist profvoetbal in Zeeland? Ja, altijd wel. Ik vind zo'n grote provincie met een behoorlijk wat achterland. Dat vind ik het doodzonde, zodat het nooit echt gelukt is. Dat mist toch iedereen, is sport op niveau. Ik vind, of het nou voetbal is of wat anders, het zou toch wel eens mooi wezen voor Zeeland. Zaterdag hier naartoe kon en ook eerst 5000 man. Het lijkt me leuk voor anderen ook. Ook alleen niks meer voetbal. Van Keken, klein en wendbaar. En meteen de eerste goal. Na 1 minuut en 10 seconden is het Van Keken die voor Vlissingen de score opent. In de afgelopen week zijn er 25 Zeeuwse coronabesmettingen bijgekomen, meldt de GGD. In Middelburg werden de meeste nieuwe besmettingen geconstateerd, gevolgd door Goes en Hulst. In de afgelopen 7 dagen is er niemand in het ziekenhuis opgenomen of overleden als gevolg van een besmetting. De laatste ziekenhuisopname dateert van 4 augustus en de laatste keer dat er een Zeeuw is overleden aan corona was op 30 juni. De Stichting Zeeland Tolvrij heeft ruim 2200 handtekeningen aangeboden aan de provincie. Met de handtekeningen willen ze een referendum afdwingen over onder meer een tolvrije Westerschelde-tunnel. Er is een marinierskazerne beloofd als compensatie voor allerlei weggetrokken overheidsdiensten. Nou, die komt niet en dan vervolgens moeten er andere zaken komen. En wij denken dat Zeeland beter gebaat is met andere vormen van compensatie. We willen zowel de tunnel als de ferry tolvrij. Omdat we vinden dat we eigenlijk net zo goed als de rest van Nederland aangesloten moeten zijn op de rest van Nederland. Provinciale staten bepalen op 25 september of het verzoek aan alle eisen voldoet. Is dat het geval, dan heeft de stichting nog 6 weken de tijd om nog eens 4000 handtekeningen te verzamelen voor een definitief verzoek voor een referendum.
Hij stopte met zijn opleiding ondernemen om meteen ondernemer te worden. De 25-jarige Niek van der Zanden uit Zierikzee heeft in 3 jaar tijd een succesvol videobedrijf uit de grond gestampt. En dat lukte door een combinatie van hard werken en een beetje geluk. We zijn hier vandaag in het Klimbos. Hier is het allemaal begonnen in principe, ja. Dus hier samen met mijn neefje, die was toen een jaar of 10 volgens mij, hebben we hier dus een eerste video opgenomen. Maar voordat die video af was, was Niek 6 maanden verder. Samen met een vriend van hem leerde ze filmen en monteren van YouTube-filmpjes. De afgelopen 2 jaar besteedde hij zijn tijd aan het beter worden. Dan kom je wel op een niveau dat je het professioneel kan aanbieden. Als ik even een stukje over de Brouwersdam ga rijden, dan maken we ook wel eens stukken korte shots. Mijn vriendin heeft bijvoorbeeld zo'n Volkswagen tot sportcamper van de vader. En dan film ik daar een uurtje mee. Dat hebben we gedeeld naar die camperbouwer. En die zei van, ja, wat is dit? Wat een mooie kwaliteit. Bel ons even, misschien kan je iets voor ons doen. En zo hou je weer nieuw werk binnen. En dat geeft ook weer heel veel voldoening, terwijl je gewoon in je privé-tijd bezig bent. Welkom in het Klimbos. Inmiddels kan hij leven van zijn videowerk. Dat komt mede doordat hij klanten heeft binnengehaald waarvan hij nog niet had durven dromen. Eerst gingen we filmen bij Zeeuwse Flats, bij Jan Deurlo bijvoorbeeld. En dan kom je weer bij een volgende klant bij Jonkersjats. En zij verkopen boten in Portselanden. En daar schakelen ze ook wel eens een helikopter voor in om de promotie te doen voor die boten. Nou, na een dag filmen daar kwamen we terug bij Prins Helikopters. En toen stapten wij uit de helikopter als filmcrew en in de helikopter stapte een superjachtfotograaf. En die vroeg hem later of hij mee wilde gaan filmen bij Amos. Inmiddels is hij kind aan huis bij de Zeeuwse superjachtenbouwer. Met die fotograaf mocht hij in februari ook nog mee naar de Bahama's om te filmen op een superjacht. Dat is heel bizar. Ja, het is een hele andere wereld. Ik vind het op dit moment wel leuk om even een keer een inkijkje te krijgen, want dat creëer je wel door dit werk. Maar normaal betaal je inderdaad $500.000 om daar een week op te zitten. En nu heb je daar zelf ook geslapen, dus dat is wel leuk meegenomen dankzij het videowerk. Ja. Nu zijn videobedrijf loopt, is hij alweer aan het kijken wat voor bedrijf hij nog meer kan beginnen. Want video's maken is leuk, maar ondernemen vindt hij nog leuker. En bij mij aangeschoven is Stefan Dana voor Ander Zeeuws Nieuws. Waar wil je mee beginnen? Allereerst over drukte in coronatijd. Jan Lonink, de voorzitter van de veiligheidsregio, had het erover bij ons in de radio-uitzending. Wat hem betreft gaat het allemaal goed tot nu toe deze zomer. Maar op sommige plekken was het toch wel erg druk. Bijvoorbeeld in supermarkten. Vooral zaterdag kreeg de veiligheidsregio berichten van mensen dat ze winkels niet in durfden, omdat het zo druk was. Ja, nu is natuurlijk het advies vermijd drukke plekken. Dus mensen kunnen dan toch ook 's ochtends of 's avonds boodschappen doen. Is het rustiger? Ja, je hebt het natuurlijk niet altijd in de hand. Je weet niet wanneer het precies druk en rustig is. Sommige klanten die zijn bang om besmet te raken. Juist omdat anderen niet 1,5 meter afstand houden. Je ziet toch wel dat bepaalde supermarkten zoals deze, dat het wel heel krap is en dat het sluip door, kruip door is. Dus ja, ik kan me wel bij voorstellen, ja. Ik werk zelf in de zorg en ik zie hier om me heen dat nonchalant wordt omgegaan met hygiënemaatregelen en überhaupt het sociale afstand. Hoe zit dat bij u? Nou, ik ben zelf ook angstig daarvoor. Ik hou me goed aan de regels. Nou, handen wassen, het hygiëne natuurlijk, de sprays en alles, handschoentjes. Mondkapje heb ik wel thuis, maar eigenlijk niet opgedaan. Maar ik hou wel flink afstand. Ja, tot zover de drukte in de supermarkt. Even terug naar de drukte op de dijk gistermiddag, want daar moeten we het ook nog heel veel over hebben. Hè? Daar wil ik het zeker over hebben, want we hebben ontzettend veel foto's en video's binnengekregen van de Pioneering Spirit, het grootste schip ter wereld. Als ik zo zie wat er allemaal is binnengekomen, ook wat er gedeeld is op social media, dan kan het je haast niet ontgaan zijn dat het schip door de Zeeuwse wateren voer. Zowat elke meter is vastgelegd door mensen vanaf de kant, vanaf het water en zelfs door de lucht. Dus zomaar even ongemerkt een lading komen lossen, dat zat er niet in. Om je nog even een idee te geven, het schip is dus 382 meter lang en 124 meter breed. En het kan 2 jackets, dat zijn onderdelen voor een platform, afleveren. En hij is alweer vertrokken, zie je? Ja, je zag het op die laatste 2 foto's. Vanochtend in alle vroegte en rust is het vertrokken naar de volgende bestemming. En dat is Kristiansand in Noorwegen. Ik ben benieuwd of hij door net zoveel mensen onthaald wordt als hier. Nou, misschien houdt het record in handen. Stefan, dankjewel. De weerkundigen typeren vandaag als een typische Hollandse zomerdag met zon, stapelwolken en een matige zuidwestenwind. Schouwen-Duiveland had de meeste bewolking vandaag met hier en daar zelfs ook een bui.
En daar krijgt de hele provincie morgen mee te maken, want het begint al wel zonnig. Maar de bewolking neemt al snel toe met tegen de avond kans op een bui. Het wordt wel wat warmer dan vandaag met 25 graden. En straks, Trots op Zeeland. En daarin zien we dat je als toezichthouder van de gemeente Sluis van alle markten thuis moet zijn. Ook van het repareren van strandrolstoelen. Ja, inderdaad. Die zit goed vast. Ik ga hem meenemen naar de werkplaats. En dan breng ik hem vandaag of morgen terug. Ja, dat is helemaal goed. Goed zo. Oké. Dat is zo meteen in Trots op Zeeland. Daarna natuurlijk nog het uitgebreidere weerbericht met Jules Gernaert. Voor nu nog een fijne avond en tot morgen.